De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd kwamen er farizeeën die Jezus vroegen: staat het de man vrij om zijn vrouw te verstoten? Daarmee wilden ze Jezus op de proef stellen. Hij antwoordde hun met een wedervraag: wat heeft Mozes u voorgeschreven? Ze zeiden: nou, Mozes heeft toegestaan een scheidingsbrief op te stellen en die vrouw dan weg te zenden. Doch Jezus antwoordde hun: om de hardheid van uw hart heeft hij die bepaling voor u neergeschreven. Maar in het begin bij de schepping heeft God hen als man en vrouw gemaakt. Daarom zal de man zijn vader en moeder verlaten om zich te binden aan zijn vrouw en deze twee zullen één vlees zijn. Zo zijn ze dus niet langer twee, één vlees als ze geworden zijn. Wat er God derhalve verbonden heeft, mogen mensen niet scheiden. Thuis ondervroegen de leerlingen hem nogmaals daarover. En toen zei hij tegen hen: wie zijn vrouw wegzendt en een ander huwt, die maakt zich tegenover haar schuldig aan echtbreuk. En wanneer zij haar man verlaat en een ander huwt, begaat zij ook echtbreuk. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, we maken tegenwoordig allerlei stakingen en protestbijeenkomsten mee. Soms met grote gevolgen. Het verkeer ligt plat, snelwegen worden afgesloten door protesterende medeburgers, door boeren met tractoren. En het wordt gerechtvaardigd met de visie dat er vrijheid van meningsuiting is en dat iedereen het recht heeft om zijn of haar visie kenbaar te maken. Want in deze tijd moet iedereen zijn eigen leven kunnen leiden. Iedereen moet zijn zegje kunnen doen en iedereen moet het ook mogen. Dat is een recht, zegt men. En dat is wel natuurlijk waar, maar je eigen leven leiden kent natuurlijk wel enige beperkingen. We leven met elkaar in een land, in een stad of in een dorp, in een gezin, en waar mensen het leven met elkaar delen, moet je ook rekening houden met elkaar. Met elkaars rechten, maar ook met elkaars wensen, zeker als je samen onder één dak woont. Dat vraagt verdraagzaamheid, aanpassingsvermogen, inschikkelijkheid. Je kunt niet altijd je eigen visie aan de ander opdringen, je eigen programma uitvoeren, helemaal je eigen weg gaan en zonder je iets van de anderen aan te trekken. In het evangelie dat we zojuist hoorden gaat het over echtscheiding. In de Joodse samenleving van toen kon een man zijn vrouw wegsturen. Andersom was onmogelijk in die mannenmaatschappij. En Jezus maakt dan zijn toehoorders duidelijk dat dat eigenlijk niet kan. Volgens Gods bedoelingen is de huwelijksband blijvend. Dat is zeker het ideaal. Maar mensen zijn zwak en het lukt ook niet altijd. In onze tijd zijn er veel scheidingen en dit is altijd een drama. Voor de partners en nog meer voor de kinderen als die er zijn. Het geeft echter geen pas om beschuldigende vingers uit te steken. Want meestal is er sprake van onmacht. Onmacht om elkaar te bereiken, omdat ze in een langzaam proces uit elkaar gegroeid zijn. Ze zijn hun eigen weg gegaan, zonder zich nog iets van die ander met wie je een band bent aangegaan aan te trekken. Ieder heeft zijn eigen programma. Ieder vindt dat hij zijn eigen recht mag halen. Daarom is het zo belangrijk dat we in onze westerse samenleving weer gaan beseffen dat we tijd moeten hebben, tijd moeten maken voor elkaar. Dat we moeten luisteren naar elkaar. En daar is tijd samen voor nodig. Daarom moeten we beseffen dat het individualisme dat ons tegenwoordig in de greep heeft, te ver kan doorschieten, waardoor het steeds moeilijker wordt om blijvende relaties aan te gaan. Natuurlijk moet iedereen zijn eigen leven kunnen leiden, maar ieder mens die geen rekening kan houden met de wensen van anderen, kan ook niet echt zichzelf zijn en zichzelf worden. Want je wordt pas echt mens als je het leven deelt met anderen.
Als gehuwden, als gezinsleden, als vrienden, als dorpsgenoten, maar ook als priester, ook als religieus. En delen betekent onherroepelijk niet altijd je eigen zin kunnen doen. Gelukkig de mens die dat op kan brengen. En dat geldt voor gehuwden, maar ook voor celibatairen. Dat geldt voor vrienden en voor vriendinnen. Voor ouders en kinderen. Voor werkgevers en werknemers. Relaties tussen mensen is een zaak die met God van doen heeft. Zo zegt ons geloof. Want zoals God zich aan de mensen bindt en trouw is, zo ook moeten mensen zich verantwoordelijk weten voor elkaar en kunnen vertrouwen op elkaars trouw. Relaties is niet iets van het gevoel, niet iets van de commercie, van nut of van toevalligheid. God heeft mensen voor elkaar gemaakt en daar moet je niet aan tornen. Mensen zijn elkaar respect verschuldigd en Jezus constateert dat dit soms ontbreekt. Mensen zijn geen wegwerpartikelen die je kunt afdanken als een paar versleten schoenen. En Jezus laat zien dat we niet lichtvaardig moeten omspringen met zulke belangrijke levenszaken. We moeten verder kijken dan wat handig of voordelig is. De relatie tussen mensen is een zaak van God. En dat houdt ook in dat wij ons niet oordelen moeten over relaties van anderen. Het is niet aan ons om uitspraken te doen over wat God dan al of niet verbonden heeft. Mens, bemoei je met je eigen zaken en stel God geen regels over wat hij wel of niet gebonden heeft. Spreek niet over het huwelijk en over relaties vanuit het negatieve, maar stel het positieve steeds voorop. Het is al erg genoeg als mensen het negatieve overkomt. Amen.